We hebben echt een hele heftige paar dagen achter de rug. Oeh, het ziet er lekker uit. We hebben een omeletje en Ed heeft lekker een salade. We stikken met een pashokje bij Ed. En dan zeg ik gewoon helemaal niks, weet je wel. Eigenlijk moet ik dat zeggen. Oh, sorry. Wij zijn weer thuis en we hebben even boodschappen gedaan. Dus we krijgen de informatie wat we allemaal in huis hebben. Dan ga je gewoon stuiterend naar je werk toe als je dat neemt. Een nieuwe weekvlog. Leuk dat je kijkt, leuk dat je weer bij bent. Het is vandaag vrijdag hier, einde van de middag zelfs al. En ik moet zeggen dat ik eigenlijk, als ik heel eerlijk ben, echt al 10 keer deze vlog opnieuw heb gestart. En gewoon echt niet weet hoe ik moet beginnen. We hebben echt een hele heftige paar dagen achter de rug. En ik kan daar eigenlijk niks over vertellen. En ja, dat heeft gewoon mee te maken dat het niet letterlijk, zeg maar, op mij betrekt of op ons. Maar wel van heel dichtbij hebben we iets heel heftigs meegemaakt. Iets wat je echt, ja, niet wil meemaken. Dus vandaar dat ik de vlog later ben gestart dan dat ik normaal doe. En hij waarschijnlijk ook korter zal zijn dan dat je normaal gewend bent. Maar ja, dat is gewoon hoe het is. Ja, een hele bizarre omstandigheden waar we nog steeds eigenlijk wel in zitten, maar ook niet in één keer voorbij is, waardoor ik wel heb besloten om nu gewoon mijn weekvlog te starten. En de reden waarom ik toch even deze inleiding geef is omdat je misschien soms zou merken of zo, of ik ben best wel offline geweest de laatste tijd en dat hebben jullie misschien ook wel gezien. Of dus dat de weekvlog korter is. Nou, in ieder geval, het is allemaal een beetje warrig, denk ik, als je hier naar kijkt. Maar ja, ik ga jullie gewoon lekker meenemen. Ondertussen is het dus vrijdag einde middag. En Ed is beneden aan het koken. Die is heel lekker eten aan het maken. Buiten is het echt iets van 33 graden. Dus het is echt super warm. Dus we gaan lekkere dingetjes eten. En ik ga een beetje opruimen en zo en zo. Dus dat gaan jullie allemaal gezellig zien. Ik tref net gewoon dit aan bij Charlie in bed. Kijk, gevaarlijk man. Dat ze gewoon in kunnen stikken. Moet je kijken. Ze hebben altijd deze en die van mam. Maar deze is gewoon echt gevaarlijk man. Er is toch niks liever dan van die kleine popjes in slaapzakjes. Oh, dat is zo schattig. Het is zo schattig. Welkom bij... had je het al geopend? Ja, ik heb een beetje heel beknopt soort van uitgelegd dat wij best wel wat hebben meegemaakt in de afgelopen dagen. Maar dat we toch de weekvlog gaan starten. Omdat het niet meteen verholpen is, zeg maar. Dus dat we gewoon toch beginnen. Maar dat die wat korter is. Dat heb ik eigenlijk verteld. En ik heb volgens mij ook gezegd dat jij heel lekker eten maakt. Dus dat kun je. Zal ik het laten zien? Ja. Ik heb al eentje klaar. Oh, ik zal hem even omdraaien. Dat is makkelijker. Nu ga ik even alle muis halen. Een pizza bodem van Turks brood. Nou, gewoon lekker alles erop wat op een pizza hoort. Dus top. En ik ben ondertussen een pasta aan het maken. Laat ik jullie ook zo eventjes zien. Een kleintje zijn van Bobby en Charlie. Deze is van ons. En dan hebben we hier deze pizza. Die hadden jullie volgens mij al gezien. Geen idee. En dan hebben we deze zonnetomatensaus voor mij. Ja, jij mag ook. Jij mag ook. Jij mag ook. We gaan hem in het e-book zetten trouwens, dames. Dan weet je dat. Oh jongens, het is gewoon echt letterlijk een sauna buiten. Het is niet normaal zo warm dat het is. Ik ga nu even bij mijn ouders op de koffie, want mijn oom en tante zijn daar. En ik dacht, ik ga heel even lekker uit. Even koffietje drinken en dan vanavond... gewoon op de bank. Morgen gaan Ed en ik samen weg het weekend. Dus dat is echt heel leuk. Dat was al ver van tevoren gepland. En we hebben besloten om het toch maar door te laten gaan. Omdat het ook wel fijn is om heel even samen te chillen. En een keer even met z'n tweeën zonder kindjes uitslapen. Lekker eten en zo. Dus, nou goed, dat is morgen pas. Nu ga ik even gezellig naar mijn vader en moeder. Joejoe! Goedemorgen, het is vandaag zaterdag en we zijn lekker met z'n tweeën bij Meertje. En we zijn aan het bestellen, lekker eten. En dat kan dus gewoon met je telefoon hier, met zo'n code zeg maar. Echt super handig. Ik heb net besteld, cappuccinotje en lekker eten en dan komen ze dat zo brengen. Dit is dus ons uitzicht, echt super chill. Ik zal de rest niet filmen. Hi Ed! Oeh, het ziet er lekker uit. We hebben een omeletje en Ed heeft lekker een salade.
Eet smakelijk, hè? Zitten we weer in de auto. Wij hebben dus even lekker geluncht en we hebben even ergens gezeten. Gezellig bij een strandje. Alleen het was super druk, dus we konden geen bedje of een bankje of zo eigenlijk krijgen. Dus de zon scheen ook niet. Nee, de zon scheen ook niet. Maar het was wel leuk alsnog, hoor. Maar we hadden dus een barkruk. Dus we dachten van, we gaan niet hier uren zitten op die barkruk. Dus we zijn weer gegaan en we zijn nu onderweg naar Tilburg. Gaan we even shoppen. Want dat is echt al zo lang geleden. En we vinden het wel even leuk om wat winkeltjes te kijken en zo. We stikken met het pashokje bij net. Slecht. Staat je echt prachtig. Hier een beetje. Oh. Ik heb zelf trouwens zulke leuke schoenen gekocht. Dat is echt niet te doen. Kijk. Hoe leuk. Bij de Costes. Costes. Nou, ik ben er echt helemaal blij mee. En ik denk dat ik ze vanavond meteen aan ga doen. Leuk, hè? Oh, jongens. Ah, dit is zo chill. We zijn dus in het hotel. En we hebben net lekker even een wijntje gedronken. En even nachos gegeten buiten op het terras. Dus helemaal... Helemaal, ja, top eigenlijk. En nu, het is iets... Hoe laat is het eigenlijk? Iets van 4 uur of zo? Ik ga even kijken hoe laat het is. Ja, 4 uur. En nu gaan we even een uurtje lekker slapen. Oh, heerlijk. En dan gaan we vanavond hier eten. Dus, mij hoor je niet klagen. Ik heb trouwens mijn badpak nog aan. Want ik dacht er straks, ik ga mijn badpak aan doen. Misschien ga ik nog. Ik ook. Het water in. Maar niet dus. Zijn we klaar om te gaan. En ik heb mijn nieuwe schoen aan. Kan je het zo zien? Leuk, hè? Ik ben er helemaal blij mee. Prachtig, ja. Ja, ik ben er Kijk, helemaal blij mee. Nu aan zijn rondje. Zo, die zijn leuk. Leuk, hè? We gaan dus lekker eten. Alweer. Ik heb er wel zin in. Ik hoop dat we buiten kunnen zitten. Het is nog steeds super warm buiten. Oeh, dat ziet er lekker uit. Voel je een beetje ongemakkelijk net? Ja, heel erg. Dat is ook wel zielig, hè? Dan loop je van het terras af en dan kijkt het hele terras naar jou. Ja. Heb ik ook altijd. Hij staat volgens mij ingezet, dus luister. Nee, ja, dat is echt heel ongemakkelijk. Er zaten allemaal groepen met mensen en er waren een paar groepen, er waren dan allemaal mannen, oudere mannen en jongere jongens. En heel ongemakkelijk. Kijk eventjes hoe je er ook uitziet. Kijk dan. Kijk dan. Ja, kijk. Ik snap het ook wel. We lopen hier in een wijk met allemaal witte huizen. Ik vind het super mooi. Eentje die dacht, fuck it. Ik doe gewoon bruine stenen. Ja, nou ja. Hè? Dat kan ook. Er moet er altijd eentje zijn die denkt, ik doe het toch net een beetje anders. En dat is ook prima. Toch? Ik vind het wel mooi, alleen het is een beetje, kijk, alles is wit, alles. Zelfs ik ben wit. Ja, kijk. En toen dacht diegene, nou pats. Degene die van wie dit huis is, stel dat die nu onze vlog kijkt, dan denkt hij echt jeetje. Maar ik vind het wel mooi hoor, dat is het niet. Maar het is gewoon een beetje, dit is ook prachtig trouwens. Het zijn wel mooie huizen. Zeker. Moet je plassen. Ja. Dat had net heel veel lol. Toen zei Kimberly, als ik nou heel hard lach, dan moet ik zo meteen plassen. Ja, dat kan echt niet. Nee. Ik kan het niet meer. Ik liet net tijdens het lopen zo'n lekker scheetje, weet je wel. Dat heb je wel eens, toch? Toen ging Kimberly heel hard schrikken. Ja, omdat er ook nog iemand achter liep. Ja, maar dat vind ik altijd des te grappiger. En dan zeg ik gewoon helemaal niks, weet je wel. En eigenlijk moet ik dan zeggen, oh sorry. Je moet erbij zijn, moet je wil iets grappig vinden. Ja, precies. Als je niet bij bent, is het misschien niet grappig, maar ik vind het heel grappig. Ja, Kimberly vindt mijn scheetjes grappig. Nee, dat niet. Oh. Maar als ik dan omdraai en dan zeg ik, oh sorry. Ze gaan gewoon proberen. Ja. Ik zal er eentje proberen op te sparen, ja? Voordat we als iemand tegenkomen.
Oh jongens, ik heb echt zo chill geslapen. Ik heb gewoon 10 uur geslapen en ik werd vanochtend om 8:30 wakker. Echt zo chill. Ik ben helemaal uitgerust en helemaal lekker duf en toe aan koffie en eten. En ik hoop dat we even buiten kunnen zitten. Gisteravond kon het wel, dus het was heel chill. Hoe heb jij geslapen, Ed? Wat zullen we zeggen? Nou, niet fantastisch. Ja, het kussen was een beetje vervelend, dat wel eigenlijk. Nou, maar dat komt niet gewoon aan mezelf. Ik slaap nee, dat lukt niet aan jou, want ik slaap altijd het was een heel hoog kussen. Ja, oké, dat is waar. Maar het was wel chill. Niet wakker worden door kinderen is ook wel heel chill. Ja, echt zo relaxed. Dus nu lekker eten. Moet je het één keer in de maand doen. Ja, eigenlijk moet je dit gewoon één keer in de maand doen. Wie van jullie doet dit vaak? Ik ben echt heel benieuwd. Zo, nou, klaar om te gaan. Jongens, wij zijn weer thuis en we hebben even boodschappen gedaan. Dus we gaan even zien wat we allemaal in huis hebben. Een soort van mini shoplogje. En volgens mij heeft Ed echt de helft alweer uitgeladen. Goed, we hebben in ieder geval deze soja yoghurtjes. Waarschijnlijk hebben we nog meer. Een stel groene bananen en een stel gele bananen. Kijk, waar ben je? De groene die kan je even laten liggen. Altijd handig voor de rest van de week. En gele die je gelijk kan opeten. Waar ben je toch slim, hè? Echt, wat een gouden vent. Even kijken, we hebben hummus, we hebben groene appel. Waarschijnlijk gaat Ed er shakes mee maken, want dan pakt hij altijd groene appel voor. Wil je weten welke ik zal het wel vertellen? Vertel maar. Bieten? Ja. Gewoon zo'n heel pak, zo, deze twee. Mm-hmm. Stukje gember erin, glasje water en je bent gewoon helemaal healthy. Ja. Helemaal healthy. En dan denk je echt, dan ga je gewoon stuiterend naar je werk toe als je dat neemt. Gewoon vol vitamines, mineralen en ben je helemaal gelukkig dan. Precies. Oh ja, en deze zie ik hier ook liggen. Heeft hij ook gekocht. Deze, dunne maiswafel spicy rode biet. Oh ja, je zou denken dit is niet lekker, tenminste dat dacht ik, maar het is wel zo. En dit is, oh lekker, met ui smaak. Oké, hier nog crackertjes. Wij hebben basmati rijst, havermout, een courgette. Wat zit hier allemaal in? Oh lekker. Mango in de vriezer. Deze gebruik ik altijd voor in mijn shake 's ochtends. Grootste. Oh, heb je ook blokjes meegenomen? Avocado blokjes? Nee, wel echte avocado's. Ja, oké, maar avocado blokjes waren op. Maar ik bedoel meer flessen. Kaas. Amandelmelk. Kijk, hier zie je nog meer soja. Wat is dit? Peroni biertje. Voor Ed, ik drink dat eigenlijk nooit. Ik hou er niet van. En dit is een komkommertje. Oh, deze eten we denk ik vanavond. Broccoli. Couscous. Oh ja, van die luierzakjes. Lekker sherry tomaatjes. Nog meer havermout zie ik. Deze ook voor vanavond. Want aan één heb je niet genoeg met een heel gezin. Dan hebben we hier nog meer hummus zie ik. Oké, koriander limoen. Die heb ik nog nooit op, denk ik. Wat is dit? Nou, dat is een goede tip. Dit lijkt me wel lekker. Paprika dingetje, ja. Heel veel hummussoorten in verschillende supermarkten. Daar kan echt gewoon zo 100 kilocalorieën verschil in zitten. Oh ja, klopt ja. Dat zie je wel eens vaker, hè? De goedkopere. Over het algemeen zijn die niet bij alles hoor. Maar volgens mij bij de Albert Heijn zijn die echt een stuk calorierijk. Ja, klopt. Die van eigen merk, dat klopt inderdaad. Moet je even op letten. Kijken. Dan hebben we nog boontjes. Sla. God, jongens toch. Oh, kijk. Champignons. Aardappelblokjes. Nog een hele tip van mij. God, jongen, jij blijft maar zitten. Soja-yoghurt. Wacht even, ja. Je maakt soja-yoghurt, pak je limoentje, die knijp je uit. Dat is super lekker met het warm weer. Moet je maar eens proberen. Kijk. Misschien wil er wel iemand een keer bij jou komen eten met je goede ideeën allemaal. Waren we er nu al? Ja, en nog pasta. Oh, dat had niet gehoeven. Volgens mij hebben we voor 3 weken eten. Aangezien ik toch helemaal in de tips zit. Tipsfase. Tipsfase zit. Het wordt de komende dagen echt super warm weer natuurlijk. Alhoewel morgen valt nog mee.
Maar dat is een goede voorbereiding, het halve werk. Dus wat ik eigenlijk nu heb gedaan, we zijn nu ondertussen een beetje aan het koken, boodschappen aan het opruimen, is voor morgen vroeg overnight oats klaarmaken. Zodat je dat gelijk kan meenemen, hoef je niet meer over na te denken. En ik maak voor morgenmiddag alvast even een salade. Dan scheelt het weer heel veel werk. En dan heb je dan weer juist meer ruimte en tijd over andere dingen. En dan is de kans ook heel groot dat je die keuze maakt, omdat je het voorbereid hebt. En dan ga je het natuurlijk niet weggooien. Dus mijn couscous salade, gewoon salade. En ondertussen heb ik een palletje op het vuur staan. Dus dat is de tip voor de komende dagen. Dus terwijl ik aan het koken ben, kort avondeten. En ondertussen heb je dit gemaakt. Dus de overnight oats. Grote bak voor Bobby, Charlie en mij. En deze is voor Ramos. En de salade voor Kim en voor mij vanmorgen tussen de middag. Ideaal. Kijk eens, meisje. Oh, lekker happetje. Super simpel. Moet ik nou nog vertellen wat erbij zit, wat erin zit? Wil je dat graag? Jij kan dat veel beter vertellen. Nou, jij vindt altijd dat ik dat een beetje in een soort van treurig verhaal breng naar mensen. Ja? Ja. De broccoli met de rijst en de groenteburger. Nou, dat was het. En de hummus en de sambal. Toch? Ja, jongen? Lekker, hè? Paardjes slaan, die heeft gedaan. Jan de Smit, die kan het zo niet. Hier betalen, daar betalen. Paardjes slaan. Oh. Hey, Ed, doe je normaal in de miserik. Nee, ik wel. Oh, dit moet ik eruit knippen, want dit is echt. Wat deed papa nou? Wat doet papa nou? Wat deed papa? Dat is grappig, hè? Als Kimberly dus dat zelf doet, hè, dan doet ze altijd gelijk zeggen dat ik het doe, waardoor het lijkt dat ik het doe. Ja, tuurlijk. Nee, maar jij was dit gewoon. Ja, tuurlijk. Daarom deed je ook zo van, oeh! Gelijk de reactie. Oh, Ed, wat doe je nou? Terwijl eigenlijk, ik had niet eens tijd om het te zeggen. Zo. Nee, eerlijk, jij deed het gewoon. Nou, zoiets kan je niet laten ontsnappen door even omhoog te komen. Weet je, ik zat gewoon wie als eerste zijn neusje gebruikt? Hoe was het er weer? Hey. Nee, wie het als eerste vernemt? Nee, ik weet het niet meer. Wat? Wil jij nog iets toevoegen aan deze beelden? Nou, je liet me net vol geur en kleur mijn scheet tijdens het avondeten zien. Jij zet me nu dat hebben jullie net gezien 1 seconde geleden. Oh, dat heb je laten zien? Oh, nee, dat is net in de vlog, maar ik ben de vlog wel aan het uitzoeken en toen liet ik aan Ed zien dit. En nu zijn we aan het bedenken, moet dit er wel of niet in? En eigenlijk kan het gewoon niet erin. Ja, maar je zet me, weet je, de grap is dat jij dit er gewoon in wil zitten om mij gewoon een beetje te kakken te zetten, letterlijk eigenlijk. Nee, je gaat het zien of het erin staat. Ja, precies. In ieder geval, ik ga het nu doorsturen, zodat het op tijd allemaal klaar is. Dankjewel voor het kijken. Ik ga de winnaar van de winactie van vorige week, van het Nieuw Fit Mama programma, ga ik eventjes hier onderaan de beschrijving zetten, want ik heb eigenlijk nog geen winnaar gekozen. Dus dat ga ik dan straks even doen. Kun je onderaan de beschrijving lezen. Dankjewel voor het kijken weer deze week. Doe een duimpje omhoog. En abonneren zou ook leuk zijn. En ik zie jullie volgende week weer. Oké, doei. Doei.